Ja! Ja! Dank je. Dat zo. Oh nee, er zit niks meer aan. Kom maar, de opa dank je wel. Oh. Zo, de naam een keer Een hele blazen. mooie, met grote en kleine. We hebben maar één ding. Ja! Ja. Ach, Nog een keer, nog nog een keer een keer. blazen. Nog een keer. Oh nee, straat. Ach. Ik ben helemaal blij. Die nog maar een keer blazen. Hij kan dat wel. Net staat een heel grote bil. Doe maar heel hard blazen. Een beetje horen. Dichtbij. Dichtbij. Goed zo. Kijk eens, opa doet. Maar even geld pinnen. They have partners. Okay, let's go to the next. This is the bus lady next. The Golden Eagles. Golden Eagles have three strategies. Is dat zo? Is een uil. I got it. So I think before the show starts, we should play a game, the number, the counting one. So has anybody ever played Jedi numbers? That's what I call it. So we're going to be counting to 20. But Those three characteristics. Een vogel, ja. The Goed zo. first characteristic would be her diet. As a bird of prey, is she going to be eating blueberries? No. Is she going to be eating salad? No. No. What type of food is she going to be eating? Meat, absolutely. She is solely going to be eating meat. And due to her meat diet, she needs some tools to be able to track down her prey. On the front of her head, she has two forward-facing eyes, just like we do. Eyes in the front because we were born to hunt, just as our rough. So we'll wait for you guys to sit down so that we can fly her and give her her breakfast. Even stil zijn. And she's very anxious to get that food. Perfect. Thank you. Kijk eens, daar komt All right, let's see. Kijk daar. Kijk eens, Peter. Beautiful flight. Wil je nog meer? Nog een cookie? Nou, ik nog een klein stukje voor jou. Mooi hè? Zeg je dan? Zeg je dan tegen mama? Zeg maar. Please. Goed zo, please. Goed zo. Please. Eagles. Waarom niet melken? Nee, maar die kwam toch maar zo in elkaar. Maar ik dacht, de moeder heeft misschien melk gezegd. Zijn vrouw. Het is de kleine spijkerman. Ja. Spiderman. Laat ze maar eens een paar bellen vinden. Moet blazen. Ja, Goed nog zo. een keer. Nog een keer. Oh mooi, het is helemaal niet in eigen doen.